de loopbrug die het schoolterrein van de openbare school Houtuin 1 aan de Neku Oedulaan met het sportveld van de SV Houtuin verbindt, is heropend. De constructie, die enige tijd in deplorabele staat verkeerde, is in de afgelopen periode gerenoveerd. Op woensdag 22 maart viel parlementariër Reshma Mangre, die het projectvoorstel tot renovatie had ingediend bij het kabinet van de president, de eer te beurt de heropening te verrichten. De communicatiedienst Suriname legde het volgende voor u vast. Ja, dit is een scholencomplex. Je hebt Houtuin 1, hier VOJ Houtuin, maar je hebt verderop heb je Houtuin 2, je hebt Malanweg, daar zo Vredenburg. En ik ben zelf aan de buurt. En heel veel kinderen maken gebruik van die loopbrug. En ik ben een aantal keer benaderd geworden hier door de mensen van de buurt, door ouders, maar ook door de RR en DL-leden. Van mevrouw Reshma, kunnen we iets doen voor de loopbrug? Want als u die loopbrug zag, was echt in een deplorabele staat. De planken waren los en kinderen maakten gebruik van die brug. U ziet hier, hier is gewoon de hoofdweg. En het is zeer gevaarlijk, want het is een zijstraat van de Martin Luther Kingweg. Dat is de highway. En u begrijpt, als het om kleine kinderen gaat, u ziet die kinderen hier, dan willen we de veiligheid blijven garanderen. Dus dit is eigenlijk een makkelijke verbinding om direct naar de school te gaan. U ziet daar het veld. Het veld wordt gebruikt door de gymjuffrouw, zodat de kinderen hier komen gymmen. Maar ook de hele school maakt gebruik van die brug om hier te komen gymmen als ze gymnastiek hebben. Dus ik heb toen een projectvoorstel geschreven. En ik heb dat ingediend op het kabinet van de president. En ik ben natuurlijk iedereen dankbaar die vandaag ervoor gezorgd heeft. In welke vorm dan ook die bijdrage heeft geleverd. Dat we vandaag straks een mooie loopbrug mogen hebben. Veel kinderen maken gebruik van die loopbrug. Maar ook mensen in de buurt maken gebruik van die brug. Als u gaat zien, gaat u zien dat er hier aan de overkant van de school een tempel is. Een mandir. En vandaag is onze vaste periode begonnen van 10 dagen. Dus veel ouders, veel buurtbewoners maken ook gebruik van die brug om naar de mandir te gaan, om naar de tempel te gaan. Dus we zijn enorm blij. Maar we zijn vooral blij voor de kindertjes die eigenlijk wanneer ze komen gymmen, een mooie brug hebben waar de veiligheid is gegarandeerd. We hebben wel eens bruggen meegemaakt waarbij kinderen een ongelukje krijgen. Weet je, plotseling zakt hun voet door de brug en niks is zo mooi om vandaag de brug opgeleverd te hebben hier. De technische oplevering heeft vorige week plaatsgevonden. Dat is in het bijzijn van het kabinet van de president of vertegenwoordiger gebeurd. Maar vandaag is de officiële ingebruikname van de brug. En straks zal samen met het schoolhoofd en de leerkrachten en ook de lieve kindertjes die gebruik gaan maken van die brug het lint worden doorgeknipt. En het is een heugelijk feit. Het zijn hele kleine dingen die je soms kunt doen om toch nog een bijdrage te leveren aan die veilige omgeving van de school. Niet altijd hoeft alles via geld te gaan en via dingen. Het zijn hele eenvoudige projecten die je kunt schrijven, maar dat je toch een bijdrage levert om de meerwaarde die er is voor die brug, voor de kinderen, om dat eigenlijk inhoud aan te geven. Want niks is zo vervelend voor ouders wanneer ze hun kinderen naar school sturen en ze zouden denken van, ja, als mijn kind een ongeluk krijgt, wat gebeurt er dan? Dus ik denk dat de school blij is, de kindertjes zijn blij, de leerkrachten zijn blij, maar ook ik ben blij. Ik ben DNA-lid hier en het is zeker Vanica. En ik bedank natuurlijk ook de president van de Republiek Suriname, die ook ons de gelegenheid geeft om projecten in te dienen. En dit is vandaag het resultaat van een van de projecten die op korte termijn is uitgevoerd. Wij bedanken ook natuurlijk de aannemer, die heel slagvaardig is geweest. Hij is in december begonnen en we hebben hem gezegd, we willen binnen no time, willen we dat gedaan krijgen. Maar u begrijpt, in december gaat eerst de offerte, de goedkeuring moet plaatsvinden. En zodra de eerste tranche was gegeven aan hem, heeft hij binnen 2 weken heeft hij dat opgeleverd. En we zijn hem ook dankbaar. U vertelde daarnet dat er in meerdere scholen wel zo'n onveilige situatie is. Zal u ook naar andere scholen gaan om daar een renovatie te starten voor een projectvoorstel in te dienen? Ja, ik heb recentelijk nog aan de kopieweg gedaan. Die ik kreeg eigenlijk foto's van het schoolhoofd daar van de kopieweg. En toen is dat project overgenomen door OW, want het gaat om een hele grote brug. En u weet, het is belangrijk dat wanneer een brug wordt gebouwd, dat we professionals hebben. Dat we een architect hebben, dat we een ingenieur hebben die ernaar kijkt. Want het moet niet zo zijn dat over een paar maanden die brug weer gaat instorten. Dus ik heb ook gezegd toen ik het project heb ingediend, we moeten niet voor goedkoop gaan, maar laten we voor duurzaam gaan. Dat
wanneer ook de verkiezingen voorbij zijn, de brug er moet staan. Dat de kinderen lang jaren gebruik kunnen maken van die brug. En Kopieweg is een van de voorbeelden. Meestal krijg ik het meestal van de schoolleiders of de kinderen of de ouders die zeggen van mevrouw Richmer, is daar een brug en het is in een deplorabele staat. Wat kunt u doen? Wat kunt u betekenen voor ons? En dit was ook zo. Dus ik heb Kopieweg ook was een projectvoorstel van mij en dit is mijn tweede projectvoorstel. Wie zal voor het onderhoud zorgen voor de brug en de omgeving van de brug? Ja, kijk, wij moeten nog dat gezamenlijk doen. Ik zeg altijd dingen neerzetten is mooi. Maar onderhoud, daar moeten we hebben. Want als er niet wordt onderhouden, is het zonde van alle investering die er is geweest. Dus ik zal kijken hoe we met de mensen in de buurt. U weet dat deze regering een voorstander is van de PPP. Dat we gaan kijken met de Public-Private Partnership om dat te onderhouden. Er zijn een heleboel bedrijven hier in de buurt. De Martin Luther Kingweg is een hele drukke straat. Is een hele drukke verbindingsweg voor een heleboel andere buurten ook. Ik denk dat we op die manier misschien kunnen zorgen voor de onderhoud van de brug. Goedendag iedereen. We zijn heel blij dat er een nieuwe brug is. En het is niet meer zo slecht, net als vorige keer. En toen er geen brug was, moesten we op het asfalt lopen, op het hoofdweg. En dat was zeer slecht, want auto's racen. En nu hoe er hier een brug is, is er een kortere en sneller weg om naar het veld te komen. Ja. Ik vind het echt leuk dat we kan nu sneller op het veld lopen. Want toen gingen we hier lopen, het was gevaarlijk voor ons. Ja. Ik vind het wel prettig en dingen dat die kinderen een brug hebben om te lopen om naar het veld te komen. En dat we niet op straat hoeven te lopen en dat er geen gevaar kunnen zijn. Want er rijden daftruck daar en andere soort dingen dat er gevaar kunnen zijn.